Toerisme heeft natuurlijk heel mooie cijfers. Meer dan 50% zijn we gegroeid op 10 jaar tijd. Maar laten we eerlijk zijn, er is iets veel belangrijker wat niet uit te drukken is in cijfers. Door toerisme in Limburg zijn we nog vierder geworden op onze regio. Waardoor we heel graag wonen, maar ook heel graag werken, investeren, maar ook ondernemen. En het is die troef die ik ongelooflijk belangrijk vind. Limburg net iets anders. Wat Limburg zo bijzonder maakt is uiteraard onze gekende gastvrijheid. Maar zeker ook die prachtige landschappen, die diverse landschappen waar Limburg toch in uitblinkt. En samen met onze gastheren en gastvrouwen willen we van dat schitterende landschap onze gasten laten genieten. En dat doen we door hen mee te nemen in prachtige verhalen. Maar zeker op onze uitmuntende fietsroutes en topwandelroutes kunnen ze kennis maken met het mooie Limburg. Vandaag ontmoeten hier op Torpark ruim 500 toeristische actoren elkaar op het jaarlijks partnerevenement. Een enthousiaste, gedreven groep aan ondernemers en beleidsmakers die samen van Limburg een nog sterker merk willen maken. Ze kunnen daarbij blijven rekenen op de steun van Team Visit Limburg en de provincie Limburg. Ongeloof, maar ook heel veel dankbaarheid. Ook naar ons team toe en zo. Ze hebben keihard gewerkt. Ons geitjes trouwens ook, die hebben echt heel hard gewerkt. Dus om me nu in de bloemetjes te zetten is heel fijn. Ik denk door de uniekheid van ons concept en ook de training die we aan onze mensen geven om de klant centraal te stellen, dat dat daadwerkelijk werkt. Hadden wij dat verwacht? Mijn lieftallige collega wel. Ik zelf zag het niet aankomen. Nu, hij mag ook heel fier zijn op hetgeen wat hij heeft gepresteerd. Dus heel de Jardin commandeur, top. De competitie was natuurlijk zeer sterk. Maar ja, goed, het vakmanschap heeft uiteindelijk zijn werk gedaan. En ik denk dat we daarom gewonnen hebben. In 2024 bouwen we verder aan ons gastvrij Limburg verhaal. Maar dit wel met onze landschappen in de hoofdrol. Zo neemt Matteo Simoni je opnieuw mee op een verrassende reis door Limburg. Daarnaast zullen we verder blijven inzetten op ons kwalitatief bewaarmagazine Gast. Als er één thema zeker voor ons bestemd is, dan is het toch wel landschappen. Omdat wij gelegen zijn in het rivierpark Maasvallei en ook tussen het andere grote nationaal park Hoge Kempen. Met Horeca Limburg zijn we natuurlijk ook mooie partners naar elkaar toe. En ik denk zowel horeca als toerisme onontkoppelbaar van elkaar zijn. En dat is gewoon een heel belangrijk partnerschip dat we samen moeten onderhouden.